zijn vandaag te gast bij André van Duin. Een echte Rotterdammer. En die woont in Amsterdam. Ja, nou kijk, als kind dacht ik altijd al, ik had als kind ook, ik wou altijd artiest worden. Hè? Dus zover ik me kan herinneren, wou ik altijd artiest worden. Dus ik luisterde naar de radio, naar Tom Manders, wat je noemt op de radio, en de Bond- en Dinsdagavondtrein. En nou ja, alles wat nu op televisie is, qua amusement, was toen allemaal op de radio. En dus ik wilde artiest worden en had ik een telefoonboek van Amsterdam. En daar stonden al die artiesten, toen de tijd stond iedereen gewoon nog in een telefoonboek. Maar ook daar stonden dus de namen van toen. Johnny Kraaikamp, de Snippersnap, of tenminste Walden de Muizelaar. Nou ja, noem alles maar op, alle namen bij Willy Alberti. Dus dacht ik, dat Amsterdam was voor mij vanuit Rotterdam gezien een soort Hollywood. Ik denk, als je toch artiest moet, dan moet je daar wonen. Dat is de place to be. Dus dat heeft altijd in mijn hoofd gezeten. Als het ooit zover komt, dan ga ik wat er gebeurt in Amsterdam wonen. Dat heeft nog even geduurd, moet ik zeggen. Ik heb al heel lang nog op andere plaatsen gewoond. En nu woon ik dus alweer bij mij 25 jaar hier. En het bevalt uitstekend, moet ik zeggen. Het is Amsterdam is toch de plek waar het allemaal gebeurt, weet je wel. In de zin van, hier zijn toch de premières en hier zijn altijd de vergaderingen, de repetities en de ontmoetingen en de dingen. Dat gebeurt toch veel in Amsterdam altijd. Dus je moet altijd, dus wat dat betreft hoef ik niet zoveel te reizen. Ik heb ook helemaal geen auto. Maar in ieder geval in Amsterdam valt helemaal niet te rijden met een auto. Want ik zou niet weten waar ik hem neer moet zetten en ik gebruik hem nooit. Want we lopen alles of we gaan op de fiets. Dus we zijn niet echt afhankelijk van een auto. Maar in ieder geval, Amsterdam is voor mij altijd ik denk als je artiest bent, dan moet je in Amsterdam wonen. Wat natuurlijk niet waar is, want er komen heel veel artiesten ook. Bijvoorbeeld het Rotterdam, Rita Reis, Joke Bruis, Paul de Leeuw. Heel veel grote namen, Koos Postuma. Dus het is niet zo, en ik zelf ook. Dus het is niet zo dat Rotterdam wat dat betreft artistiek arm is, helemaal niet. Maar toch is Amsterdam, heb ik altijd zo gevoeld. Ik denk, als je artiest bent, dan moet je in Amsterdam wonen. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verband. Amsterdam vult mijn gedachten als de mooiste stad in ons land. Al die Amsterdamse mensen, al die lichtjes 's avonds laat op het plein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Ik geef je een roosje, mijn roosje. Ik geef je een roos elke dag. En ik hou van jou tot de wij zonder dauw en de echo niet lacht om een lach. Ik geef je een roosje, mijn roosje. Ik geef je een roos elke dag. En ik hou van jou tot de wij zonder dauw en de echo niet lacht om een lach. Daar is de orgelman, daar is de orgelman, met zijn pierenman. Daar is de orgelman, daar is de orgelman, met zijn aria's en deuntjes die iedereen kent. Centenbakje niet, want ook een orgelman is maar een mens. Daar in dat kleine café aan de haven, daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven, daar telt je geld of wie je bent niet meer mee. Als we teruggaan helemaal naar je jeugd, je was enigskind. Ja. Je vader die werkte in de droogmaatschappij, zoals magazijnbediende. Maar daar kwam je feitelijk op de personeelsfeestjes kwam je in aanraking met wat je wilde worden. In de Rivierenhal in Rotterdam, 1 keer per jaar, de RDM had daar de jaarlijkse feestavonden. En dan mochten ze ook dus de vrouw mee en de kinderen, nou ja, het gezin mochten mee. En daar zag ik voor het eerst dus die mensen die toen nog alleen maar op de radio hoorden. Willy van Voort en Frans Vrolijk en Kilimanjaro Hawaiians. In Holland zingen we zo. Ook het ijzer
door die kraaikamp en nou, noem maar op. Zag je daarvoor echt voor het eerst. En dan liep ik ook wel zo stiekem zo langs de kleedkamer even wat te kijken. Nou, dat vond ik echt grandioos. Dus dat heeft altijd mijn warme belangstelling gehad. En altijd dat ik dacht van, wat er ook gebeurt. Ik allemaal geen belangstelling voor echt geen enkel beroep verder. Ik heb geleerd voor machinebank. Nou, geleerd is een groot woord. Ik heb een jaar op de ambachtsschool gezeten. Omdat, een jaar? Al mijn vriendjes gingen naar de ambachtsschool. Die werden automonteur, weet ik veel wat. Maar ik was toen nog te jong om al artiest te worden. Toen dacht ik, nou, het is een tussenstation, want ik ga in ieder geval artiest worden. Dat wist ik ook zeker. Ik ga gewoon, ik weet dat gewoon. En het is ook gelukt dus, tot mijn stomme verbazing. Want het is natuurlijk maar, ja, dat je artiest wordt. En zeker in die tijd tegenwoordig is het nog wat makkelijker. Er zijn zoveel talentenjachten en mogelijkheden om je te uiten. Maar dat is nu toch gelukt. En ja, dat is heb ik altijd gedacht, ja. Wij gaan zingen een liedje dat heet Op ieder potje past een dekseltje. En daar bedoelen we mee, dit kan niet zonder dat, zus kan niet zonder zo. En dat zit even lekker, dat is nogal een lang lied. Wat maakt die man een heisa, hè? Nou, ben je er klaar voor? Ben je er klaar voor? Jij rijmt, hè? Ik? Je moet rijmen, het laatste regeltje. Dat vind ik helemaal niet. Ja, natuurlijk. Let op, er komt ie. Een speklap zonder zwoertje is als een... Kom op. Had je al moeten rijmen. Baby zonder boertje. Ik zeg maar Op ieder potje past een dekseltje. Een bruidje zonder sluier. Koe zonder uien. Op ieder potje past een dekseltje. Dekseltje. Nee, Wat dat nee? is niet goed, Te laag, dat is Ray. niet goed. Op Je dekseltje moet op moet je slaan. dekseltje slaan. Op het woord dekseltje. Oh, dat wist ik Even niet. opletten, hè? Dat moet je toch weten, wat is er bij ons? Of neem een satéetje zonder pindasaus. Ja, badabada. En dat is precies hetzelfde als Beatrix zonder dekseltje. Let nou Eerst toch op. rijmen. Vroom zo zonder Driesman zijn. Gelijk als Albert zonder heen. Oh, al die dingen horen bij elkaar. Een moer zonder boutje. Rolm op zonder houtje. Dat kan. Op ieder potje past een dekseltje. Een bakker zonder bruin brood. Luier zonder plaasgoed. Op ieder potje past een Dekseltje. Een camping zonder tenten. Carranza zonder centen. Op ieder potje past een Dekseltje. En wil zonder onthulling. dame zonder vulling. Al die dingen horen bij elkaar. Wat zou je denken van een turfschip zonder turf? Ja, badabada. En dat is precies hetzelfde als een olifant zonder... Oh, wat moet ik lachen? Alleen mijn vijver zonder vis. Of het manneke zonder... al die dingen horen bij elkaar. De Belgen zonder ukkel. Vannacht zonder zup. Op ieder potje past een Dekseltje. Een fiets zonder banden. Lopo zonder banden. Op ieder potje past een Dekseltje. Gaat wel een beetje zeer doen nou, vind ik, hè? Ah jongens, stel je niet zo. Dan moet je, wel als je waar, zoveel dat slaat. is Dan heb je, als je zoveel slaat, gaat dat schrijnen Dan moet je natuurlijk. niet zo hè? hard slaan. Dus ik sla nu even niet meer. Ik sla even over. Kan ik ook Overdreven dat ik even gedoe, over zeg. sla, maakt niet Slaan uit. we Dat is wel niet. jammer, maar Oké. Slaan Gaan gewoon we- niet. dat stijg ik net tegen. Kan hij weer? Ja. Een tv zonder reutje. Ome Joop zonder een neutje. Op ieder potje past een Dekseltje. Een auto zonder duiken. Ik weet zo gauw geen leuke. Al die dingen horen bij elkaar. En wat zou je denken van een pretpark zonder pret? Ja, badabada. Dat is precies hetzelfde als Tante Leen zonder corset. Een biefstuk grillen zonder grill. Of naar bed gaan zonder pil. Al die dingen horen bij elkaar. Ja, dat vind ik toch wel zonde eigenlijk, hè, dat we het niet meer doen van die deksel. Dekseltje, ja. Maar ja, het doet zeer, dus ja, je kan er niet aan, maar het doet zeer, dus je kan het niet doen. Nou, wacht. Gezeur over dat Zeg, staan. ineens een goed idee. Als ik nou zo doe, dan kan ik dekseltje. En dan voel ik het niet natuurlijk. Dat klein Ja, stuk, dat is hè? Dekseltje. Dekseltje. Dat is veel beter. Ja. Klaar? Geen last van, dan voel je het Ja. niet. Gaan we weer. Perfect. De heide zonder hutje. Stop aan de woord. Op ieder potje past een Dekseltje. Een vogel zonder veren. En dan komt hij je niet kan keren. Op ieder potje pas op.
dekseltje. Een auto zonder motor. Een boterham zonder boter. Ja. Op ieder potje past deksel. Ja, hij springt zelf op mijn schoot. Ja. Hij zegt... Mijn broer zonder zijn brommen. Mijn zus zonder komkommer. Al die dingen horen bij elkaar. Alle goede dingen bestaan nog steeds uit Een blomkool draai niet zonder saus. Draai niet zonder uw applaus. Al die dingen horen bij elkaar. En zo zingen. Al die dingen horen bij elkaar. en zingen. Al die dingen horen bij elkaar. En ook. Of was het niet zo makkelijk? Want ik heb begrepen, ik bedoel dat je al die omroepen die er toen waren, radio, Ja. televisie, die heb je maar geschreven ergens. Ja, maar ik was 15 jaar, dus ik schreef van ik ken 100 moppen en ik wil conferencier worden. Want conferencier was, toen vond ik dus een man die tegenwoordig bestaat ook niet meer dat beroep. En die nummers aan elkaar vastpraten. Je hebt een conferencier die zegt, dan heb je een accordeonnummer en een goochelaar, die dingen. Sowieso bestaat die hele snappen toen niet meer. Maar die had je, dus ik denk, als ik artiest wil, een conferencier of een grappenmaker of een moppenverteller of ja, komiek. Maar waarom dan een brief gestuurd naar televisie? Nou ja, ik wou natuurlijk bekend worden. Dus ik moest om mijn van bekwaamheid af te leggen, hoe heet dat? Dus, maar dat, ja, omdat ik veel te jong was, werd het natuurlijk allemaal afgeschreven en dan kreeg ik geen bericht. Alleen wel van Nieuwe Oogst, dus van de AVRO, dat een Nieuwe Oogst en dan kon ik aan meedoen. Want daar begon het. Ja, in 1964, toen was ik dus 17. En toen had ik een bandje dus gemaakt, want ik trad af en toe wel eens op bruiloft en partijen, gewoon van bekenden en zoals de meeste jarig was en zo. Dus veel verder was ik nog niet gekomen. Maar ik heb wel eens een bandje geknipt en geplakt met allemaal gekke geluiden erop, met Cliff Richard en Tom Manders en Toon Hermans en stukjes allemaal aan elkaar. En daar trok ik dan gekke bekken bij. En daar ben ik toen mee naar Hilversum gegaan. En dat vonden ze leuk genoeg in ieder geval om mee te doen in Nieuwe Oogst. En toen was die uitzending van Nieuwe Oogst. Nou ja, dat was ineens een boom. Ja, er was nog niet zoveel televisie. Er was geloof ik denk 2 netten, maar misschien was het nog maar 1 net. Dus iedereen keek. En toen was het van de ene dag op de andere dag was ik in ieder geval bekend. Hè? Hey, ik ben André, heb je zin? Kom maar kind, want ik geef een buis. Jongens, wordt een reuzenbal. Maar hoe kwam je aan het idee om die bandjes aan elkaar te plakken? Nou, dat had ik wel eens gezien. Boy de Mesquita deed dat en Snippersnap deed dat. Die zetten dan een plaat of op zo en dan deden ze daar gek bij. Dus dat had ik wel vaak genoeg gezien. Dus ik denk, ja, dat is in ieder geval leuk. Ja, ik wist niet of ik kon zingen, ik had geen teksten, ik had niks natuurlijk. Ik deed er wel Tom Manders namelijk, met een stukje bont op mijn bovenlip geplakt en een hoedje op en een klein regenjasje aan. En dan had je zo'n boekje van het plakboek van Tom Manders. Maar daar stonden al die conferences van Tom Manders die op de radio altijd deed. Dus dan leerde ik zo'n conferentie uit mijn hoofd. En dan zet ik dan aan het einde dan zo'n plaat op van de motten. En dat was mijn act, mijn optreden. Er was eens een koster in het zuiden. Het is een heel erg oud verhaal. Die liet elke dag de klokken luiden. Op zee is dat nog heel normaal. Maar door de jaren werd de koster verslaafd aan het luiden van de klok. Ik kon er toen niet meer mee stoppen. En daar werden ze gek aan belokt. Wacht nou even. Ik geef een teken als jullie mottenballen, ja? Even wachten, ja? Maar ach, de koster was al oud aan. Men raakte aan het gelui gewoon. Ze leerden met de klokken lieven. En zongen in dezelfde toon. Nou, kom op nou. Nou, u zou een teken geven. Ik doe toch zo? Ja, natuurlijk is dat een teken. Oh, dat weten wij niet. Ja, bom, bom, bom. De klokken weer eens. Oh, wat gaan ze
ze weer tekeer. Zing de klokken van het zuiden, van onze lieve Heer. Maar ons klokken bleven luiden, dat duur je oren zeer. Daarom zong het hele zuiden, kreeg de koster van het luiden maar een keer het heen en weer. Maar op een dag, het was in september, toen hield plots de klokken stil. Klokken stil. Ah, gaat lekker, ik heb hem vast. Oh, nou! Oh, wist ik niet. Sorry. Dankjewel. Aangedaan. En uit de toren van het kerkje klonk een afschuwelijke gil. Gloeiende, laat die kool op de punten vallen. Dan moet je uitkijken, ja. Dan moet hij uitkijken, ja. Ik heb er een Men wilde weten wat daar los was. Dat is de politie over het hek. Daar vonden zij den oude koster met een klepel in zijn nek. Nee. Ze hebben hem met eer begraven. Men zette op het graf de klepel neer. Met je voet. En als het nu heel erg hard gaat waaien, dan gaat de klepel heen en weer. Bom, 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 bom. De klokken weer is luid. Oh, wat gaan ze weer tekeer. Zie de klokken van het zuiden. Van onze lieve Heer. Als klokken bleven luiden, dat duur je oren zeer. Maar gelukkig zong het zuiden, kan de koster niet meer luiden. Niet dat kan niet nimmer meer. Beunopa. Wat voor jochie was jij toen je... Want toen heette je maar ik was heel... Adrie Kivon, hè? Ja, maar ik was heel, hoe moet je het zeggen, heel op mezelf. Ik was niet van, ik had heel veel vriendjes wel, maar die gingen allemaal voetballen en bussie trap. Dat kon toen nog in de straat, want er stonden nog geen auto's geparkeerd. Maar daar deed ik allemaal nooit aan mee. Ik was altijd maar naar de radio te luisteren. Altijd maar de Bonte-Dinsdagavondtrein. En daar was dan Wim Sonneveld, of de Showboot, of de Koek en Ei. En er waren allemaal humoristische programma's op de radio. Dus die hadden mijn warme belangstelling. Mijn andere vriendjes vonden het helemaal niks. Die begrepen het ook helemaal niet. Ik begreep het ook vaak helemaal niet. Maar ik vond het interieur de mensen lachen. Dat is toch geweldig. Waarom lachen die mensen? Die mensen moeten lachen. Dus ik heb vaak genoeg moppen verteld die ik zelf niet begreep. Maar de mensen lachen erom. Ik zei, hij moet leuk zijn, want de mensen lachen erom. En dus ik was heel erg op mezelf en ik was alleen maar bezig om artiest te worden eigenlijk. Maar had je dat van je ouders? Nee, helemaal niet. Helemaal niks? Die hadden niks muzikaals? Of? Nee, helemaal niks. In de familie ook niet, zover ik weet. Nee, niemand. En die naam Kivon, want uiteindelijk is dat André van Duinen geworden. Nou, mijn vader heette eigenlijk Kloot en die heeft zijn naam laten veranderen in Kivon. Maar toen had ik in die tussentijd André van Duinen al, dus laten zitten. Dus dat is, mijn vader heeft zijn naam vroeger laten veranderen. Maar waar kwam die Van Duin dan vandaan? Ja, dat weet ik niet. Ik vond het interessant om een artiestennaam te hebben. En waarom ik nou Van Duin heb gekozen, weet ik ook niet. Het enige wat ik kan bedenken is dat we vroeger altijd met vakantie de Hoef van Holland gingen. En dat je de Duinen. Maar het is de meest simpele naam en niet de meest voorkomend, maar het is bijna zo'n naam als Jansen en Willems. Hè? Dus ik had het misschien wat dat betreft een andere naam moeten kiezen. Maar ja, toen was het tot te laat om dat nog te veranderen. Dus dat is maar gelaten. In de tussentijd was André van Duin al min of meer bekend geworden. Ik heb mijn neus al opgezet. Straks kunt u lachen opgelet.
daar wacht u op mijn hooggeëerd publiek. Het is mijn vak, het is mijn baan, om elke dag voor naar te staan. Ik speel de clown, al ben ik down of ziek. Ik zoek in de spiegel het gezicht dat ik ken. Ik zoek in de spiegel de man die ik ben. Niet de nar die ik speel, niet het waas die ik leid. Oh, ik lach niet wanneer ik mezelf zo bekijk. Ik zoek in de spiegel naar wat ik nooit vind. Ik kijk in de spiegel tot mijn nummer begint. En dan hou ik, al heeft men dat niet door, publiek een spiegel voor. Een echte clown heeft nooit verdriet, althans de mensen zien het niet. Zijn waar gelaat komt nooit in het felle licht. Maar als 's avonds laat het doek dicht gaat en het publiek de zaal verlaat, zoekt hij weer in de spiegel zijn gezicht. Oh, ik zoek in de spiegel het gezicht dat ik ken. Ik zoek in de spiegel de man die ik ben. Niet de nar die ik speel, niet het waas die ik leid. Oh, ik lach niet wanneer ik mezelf zo bekijk. Ik zoek in de spiegel naar wat ik nooit vind. Ik kijk in de spiegel tot mijn nummer begint. En dan hou ik, al heeft men dat niet door, publiek een spiegel voor. Ik maak een enorme sprong nu even, naar nu. Ja. Als je daarop terugkijkt, hoe ervaar je dat dan? Ik bedoel, want daartussen, daar ligt zo film, muziek, theater. Ja, wat we toen tot nu allemaal gedaan hebben, dat denk ik ook wel eens. En dan nu weer een hele nieuwe omslag, want nu ben ik hele andere dingen. Dus ik heb, nou zeg maar 55 jaar altijd al de flauwekul verkocht met alpinopetjes en hoedjes en typetjes. En dat is eerst begonnen dus met die bandrecorder en toen kwam Joop van den Ende met het idee om een revue te gaan beginnen. En toen van de revue gingen we de sketches spelen en toen kwamen de televisieshows. En toen kwamen de hits op de grammofoonplaat en toen kwam de Dik voor elkaar show. En het is eigenlijk als een soort sneeuwbal effect rolde dan van het een in het andere. En het is ook al, als ik erover terug ben, ook razendsnel gegaan allemaal. Ik kan me niet voorstellen dat ik het al zo lang doe. Maar af en toe kijk ik nog wel eens in een oud plakboek. Denk ik, ja, dat hebben we ook, oh god, dat hebben we ook nog gedaan. Hou je dat bij? Ja, nee, maar er is nou zo'n heel boek. Met mijn 50 jaar hebben ze een prachtig mooi boek gemaakt. En daar hebben ze alles in verzameld. Dus dat is heel handig om zo door te bladeren. Niet dat ik dat elke dag zit te doen, maar daar zit alles bij elkaar. Tussen twee kaften in, dat is prachtig. Ja, en dan zie je heel veel dingen dat ik denk, ja, maar nee, allemaal zoveel dingen gedaan en die je eigenlijk niet eens mee hebt gemaakt. Maar dan denk ik, ja, god, we hebben 10 jaar lang bijvoorbeeld Wie ben ik gedaan. Of heel lang die Dik voor elkaar show. En dat is allemaal... Ja, er gebeurde zoveel. Je had helemaal geen tijd om na te denken. Want je deed ook alles tegelijk. Nu doe je af en toe, denk je, nou, ik ga dit doen. En een paar maanden later doe je weer wat anders. Maar toen deed je alles door elkaar. Deed je radio en optreden in het land. En de grammofoonplaten maken en interviews. En nu denk ik, nou, 1 dingetje per dag is wel genoeg, weet je wel. Maar toen was je jong en onbezonnen en toen, nou, hoe meer hoe liever natuurlijk. Het was ook altijd een sport op de snabbeltour dat je de meeste snabbels had. Hoeveel snabbels heb je? Ja, ik heb er vanavond 3. Oh, ik heb er 4. Ik moet nog nog daarheen. Dus dat was toen alleen maar zo hard mogelijk werken. Oh, Nelly van der Heuvel uit de 4e klas. Hoe verliefd ik was toen het zomer was. In mijn schoolagenda schreef ik 1000-maal je naam. Op mijn opklapbed je fotootje gezet en uren kijken naar de maan. Oh, mooi
mooie Nelly van der Heuvel, zou jij nog bestaan? Breng eens een zonnetje onder de mensen, een blij gezicht te zien, doet je toch goed. Vervul zo nu en dan mijn liefste wensen, een beetje levensvreugd brengt nieuwe moed. Breng eens een zonnetje onder de mensen, een blij gezicht te zien, doet je toch goed. Vervul zo nu en dan hun liefste wensen, een beetje ontmoet. Die Marijke uit Krabbedijken is een kind van melk en bloed. En Marijke uit Krabbedijken doet het hart van een echte zeeman goed. Waar zijn die ouderwetse winters die zo vaak op foto's staan? Met een ijslaag in de sloten en een dik bak sneeuw op straat. Zie de warme chocolade uit het kraampje op de baan. Is het met zo'n ouderwetse winter nu voor goed gedaan? Veel mooier dan het mooiste schilderij. Ben jij, mijn lieveling, ben jij. De glans van je haar en de blos op je gezicht. Het stralen van je ogen mooier dan het zonnelicht. Ik heb de Mona Lisa ook gezien. Dat was voorwaar een droom. Maar mooier dan het mooiste schilderij. Ben jij, mijn lieveling, ben jij. Je begint als bandparodist. Dan gebeurt er in één keer iets. Je krijgt een management, daar heb je jaren bij gezeten. Ja, die kende ik al, Theo Rekkers en Hugo Kok. Dat waren de spelbrekers vroeger van Kleine Kokette Katinka. En die hadden een soort opleidings... op zondagmiddag hadden ze een schooltje, hadden ze een zaaltje gehuurd aan mensen die iets artistieks wilden doen met een gitaar of een liedje zingen of whatever. En dan gaven we hun een beetje advies van je moet zo gaan staan of je misschien een andere liedjes zingen of doe je haar eens anders of weet ik veel. Die gaven wat artistiek adviezen. Dus daar ben ik ook 1 keer naartoe geweest. En een bandje gedaan. En toen, dus dat contact was er al. En toen, nou zeg maar binnen 2 weken kwam ik op die televisie door die nieuwe oogst. En toen gingen ineens allemaal mensen bellen. Hoe dat kwam, weet ik eigenlijk niet, want we hadden helemaal geen telefoon. Nou, weet ik veel. Maar in ieder geval allemaal mensen contact zoeken voor optredens. Maar ja, had ik helemaal nog niet zo'n optreden, want ik had het bandje van geloof ik 3 minuten. En wat moet je dan vragen? En hoe kom ik overal? Want ik was nog 16, 17 jaar, dus ik had helemaal geen vervoer of niks. Het heeft Theo dat allemaal geregeld. En in de loop van tijd is hij ook gewoon echt mijn manager geworden. Maar die zei dan ook van nou, ik ga wel regelen. Ik ga wel, laat ze mij maar bellen. Want die kenden natuurlijk ook al die theaterbureaus enzovoort die allemaal bellen. Die kende Theo natuurlijk allemaal lang. En die kon ook makkelijk praten. En ik wist natuurlijk helemaal van niks. En ook niet hoeveel geld moet je ervoor vragen. En dat zeg en hoe je er kwam. Dus dat ging Theo allemaal regelen. En toen is het uiteindelijk tot een langdurige samenwerking gekomen. En vriendschap met Theo en Hugo. Jij bent heel loyaal. Ja, ik ben wel heel trouw aan alle mensen ook. Ja, lang en langdurig met alles. Met platenmaatschappijen, met producers, met mensen waar je mee werkt. De collega's of hoe heet het. Dus Ferry de Groot, Ron Brandstede, Corrie van Gorp, Joop van den Ende. Allemaal mensen waar je al heel lang en nog steeds mee omgaat. Willeke? André? Hoe is het ermee? Goed. En met jou? Dat heb ik je lang niet gezien. Nee, veel te lang. We zien elkaar niet vaak, jij en ik. Er gaan soms weken, maanden voorbij. We hebben het te druk met onszelf. Dat geldt voor jou en mij. We zien elkaar veel minder dan toen. Hooguit zo'n 2 of 3 keer per jaar. Maar oude liefde roest niet, je ziet, we zijn weer bij elkaar.
spreekwoord zegt dat een echte vriendschap niet slijt. Je raakt het heel je leven niet meer kwijt. Het is het mooiste hier op aarde en het houdt altijd zijn waarde. Echte vrienden blijven doen we altijd. Het spreekwoord zegt dat een echte vriendschap niet slijt. Je raakt het heel je leven niet meer kwijt. Echte vrienden voor het leven, echte vrienden voor altijd. Mijn dagboek ligt nu in het oude huis. Ook spiegelbeeld hangt daar op de gang. Toen was ik de bruid is voorbij. Wat was de winter lang? Dat waren mooie tijden, het is waar. Met jou zou ik ze graag overdoen. Dat ik niet willen missen, die tijd, voor geen miljoen. Voor geen miljoen. Vrienden blijven doen we altijd. Het spreekwoord zegt dat echte vriendschap niet slijt. Je raakt het heel je leven niet meer kwijt. Het is het mooiste hier op aarde en het houdt altijd zijn waarde. Echte vrienden blijven doen we altijd. Het spreekwoord zegt dat echte vriendschap niet slijt. Je raakt het heel je leven niet meer kwijt. Echte vrienden blijf je heel je leven. Echte vrienden blijf je heel je leven. Echte vrienden voor het leven. Echte vrienden voor nu en altijd. Vrienden blijven doen we altijd. Het spreekwoord zegt dat echte vriendschap niet slijt. Je raakt het heel je leven niet meer kwijt. Het is het mooiste hier op aarde en het houdt altijd zijn waarde. Echte vrienden blijven doen we altijd. Het spreekwoord zegt dat echte vriendschap niet slijt. Je raakt het heel je leven niet meer kwijt. Het is het mooiste hier op aarde en het houdt altijd zijn waarde. Die bandparodie, wist je toen ook al dat je kon zingen? Nee. Hoe is dat? Nee, dat is eigenlijk... toen ik platen, ik kreeg een contract bij een platenmaatschappij, gewoon alleen maar omdat je bekend wordt. Vroeger kreeg je gewoon al een contract omdat je bekend wordt. Je hoeft niet echt wat. Een paar liedjes gezongen die niet zo succes. Hey, ik ben André en Agatha, weet ik veel. Maar goed, toen kregen we een paar hitjes. Met carnaval volgens mij. Mijn eerste Willempie, hè, met dat soort liedjes. En dat werden dus grote successen. En omdat ik dat zong, zei ze, nou, maar je hebt een aardige stem, dus ook eens weer wat andere liedjes op te nemen. Mooie liedjes, dus hebben we andere André-platen opgenomen, allemaal medleys van het bekende Nederlandse repertoire, van het ene, van Malle Babbe tot aan Dorp enzovoort. En toen ben ik ook zelf liedjes gaan zingen en zo. Ja, dat is zo, in die platenmaatschappij gaan ze alles proberen. Toen de tijd nog probeerden ze nog alles. Dus ja, dat is ook van, ja, heel veel in mijn leven is eigenlijk gewoon vanzelf gegaan. Dan komt er bij André van Duin ook iets creatiefs naar boven. Dat was er al natuurlijk om die bandjes aan elkaar te plakken. Maar ik bedoel dan het grote theater. De ja, dat is door Joop van den Ende gekomen natuurlijk. Want die kwam met het idee om een revue te gaan beginnen met Frans van Duschoten en ik. En eerst heel klein natuurlijk, met gewoon op de Snappeltour, maar dan met een revuutje met wat schetsjes en een liedje. En Frans deed imitaties en ik deed dan het bandnummer. En dat werd ook steeds maar groter. En dat kwam op televisie en dat werd ook een groot succes. En dat is eigenlijk niet zo gepland allemaal. Ja, Joop had het allemaal wel gepland, maar ik heb zelf nooit zoveel gepland eigenlijk. Het is me allemaal een beetje overkomen. Ik rolde gewoon van het een in het andere. En het een na het andere was weer een succes. Alles waar ik aan begon werd weer een hit. Of met platen dan, maar ook als we radio gingen doen, of als we theater gingen doen, of we film gingen maken. Alles werd
Overal kwamen er mensen in Drommen naartoe, dus ja, geweldig. Want hoe kwam je met Joop van den Ende in aanraking? Had je daar Joop ook brieven naartoe geschreven? Nee, Joop had een theaterbureau. Dat was een van de vele theaterbureaus in het land. Je had heel veel theaterbureaus. Ook de arbeidsbureaus hadden ook een eigen artiestenbureau. Je kon ook bij een arbeidsbureau, als je een feestavond had, een avond bestellen. Met een accordeonist en met een goochelaar en met een zangduo en met een, nou ja, noem maar op. En met een grappenmaker. En Joop van den Ende had ook een theaterbureau in Oostzaan. En die verzorgde daar dus voor voetbalverenigingen en personeelsverenigingen daar in die buurt als het avonden. Dus die belde ook met Jan en dan met Rita Corita en met Rexis en Frans Vrolijk en accordeon. En mij dus ook. En dus regelmatig werd ik dus ook in de programma's van Joop op theaterbureau Spotlight neergezet gewoon als nummer. En toen, dus zodoende ken ik hem. En toen kwam Joop met het idee van, god, ik wil eigenlijk... Want Joop wou eigenlijk, zeg maar, de nieuwe Snippersnap-revue wou hij oprichten. Hij wou eigenlijk René Sleeswijk worden. Hij is veel groter geworden, maar dat was eigenlijk op dat moment zijn hoogste inzet. En toen zijn we met die revue begonnen, maar dat heeft Joop allemaal. Ik heb Joop natuurlijk heeft heel veel betekend in mijn carrière, want die heeft heel veel, bijna of alles... was hij bij betrokken. Dus die heeft heel veel voor me, waar ik zelf niet over na heb hoeven denken. Dat hij zei, nou dan gaan we dit doen, dan gaan we dat doen. En dan rolde je weer ergens in. Dat was dan ook weer een succes, ja. Jullie zijn eigenlijk feitelijk samen gegroeid. Ja, Joop was ook voorkomen onbekend, had ook niks. En ik ook niet, dus we hebben elkaar wat dat betreft wel geholpen. Dat zegt Joop ook al. Zonder André van Duin had hij niet kunnen beginnen, want die revues liepen allemaal goed en dan verdiende hij veel geld aan. En met dat geld kon hij weer andere dingen doen waar hij weer geld aan verloor. Met toneelproducties en zo, want Joop wilde groter. Maar niet alles was een succes natuurlijk. En dan kon hij af en toe het gat hier en daar wel eens dichten met de winst die hij dan bij ons vandaan haalde. Dus we hebben elkaar wat dat betreft wel in het begin in ieder geval enorm kunnen steunen. Willempie hoor je overal. Willempie is een raar geval. Ik geloof dat niemand weet hoe of ik heet. Maar kan me niet schelen. Willempie roepen ze me na. Willempie waar ik ga of sta. Ik heet Wim weer niet, maar wie me ziet roept toch steeds weer Willempie. Ik weet nog goed dat ik geboren ben, het is jaren terug. Dat was een hele toestand, want ik was niet al te vlug. En toen ik eindelijk daar was, kreeg mijn vader plots de hik. Hij dacht eerst aan een ongeluk, maar een ongeluk was ik. Willempie hoor je overal. Willempie is een raar geval. Ik geloof dat niemand weet hoe of ik heet, maar kan me niet schelen. Willempie roepen ze me na. Willempie waar ik ga of sta. Ik heet Wim meer niet, maar wie me ziet roept toch steeds weer Willempie. In heel het land van stad tot stad weet ieder wie ik ben. Hoewel ik zelf van al die mensen bijna niemand ken. Maar als ze mij zien lopen in de straat of op een plein, dan roepen ze, hey Willempie, wat zou dat nou toch zijn? Willempie hoor je overal. Willempie is een raar geval. Ik geloof dat niemand weet hoe of ik heet, maar het kan me niet schelen. Willempie roepen ze me na. Willempie waar ik ga of sta. Ik weet Wim weer niet, maar wie me ziet roept toch steeds weer Willempie. Willempie, la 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 la. Willempie, la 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 la. Willempie.
Dan sta je op een gegeven moment zelf in Carré. Nou, ik stond vrij snel in Carré, want ik met mijn band, ik hoorde ek, want ik was gevraagd ik stond in, geloof ik, 69 of 68 in de Snippersnap Revue. Dat was toen het hoogst haalbare voor artiesten om daar een keer in gevraagd te worden. Meestal hadden ze elk jaar een gast, een Toby Rix of Corrie Brokken of weet ik veel. En die kwam als gast en vroegen ze mij al een jaar daarvoor, want een jaar daarvoor zat Kraken met de Gooien erin, maar die lieten nog wel eens afweten door omstandigheden. En dan was het, dan weet ik van, dan moet je op dat gat opvullen. En dan kwam ik met mijn bandje, dat had toen een succes. Dus het jaar erop vroegen ze me voor het hele seizoen. En toen stonden we al in Carré. Toen stond ik al 6 of 8 weken in Carré. Dus met niks. Want ja, ik alleen met het bandje. Dus Carré kende ik toen al heel goed. En wij hebben, ik zeg altijd maar in Lamar. Het oude Lamar, nu het nieuwe Lamar, nu is weer een andere Lamar. Maar in ieder geval het Lamar. Daar heb ik nooit opgetreden, want wij stonden al meteen in Carré. Dus we zijn nooit in de kleinere zalen geweest. We stonden meteen boem en uitverkocht ook in het Carré. Dus ja, Carré heeft wel nog steeds voor mij ook een magische klank en geweldig om daar te staan. Maar het is eigenlijk ook omdat we als we vroeg stonden nooit een eindprobleem. Nu denken mensen, als ik toch eenmaal in Carré sta, ik dacht voor elkaar een avond in Carré. Maar dat hadden we in het begin al. We gingen daar sketches uitproberen. Want we moesten ook weer televisie doen. Dus het was ook een soort try-out theater. Nou, daar werd het meestal niet voor gebruikt. Het was meestal als het helemaal klaar was, dan ging je naar Carré. Dus Carré is feitelijk nu gewoon voor jou een eigenlijk wel, normaal theater? Ja. Het is nog steeds een heel bijzonder theater natuurlijk. Met alle mensen die er gestaan hebben. Met de hele geschiedenis van Carré is natuurlijk fantastisch. Die hebben niet veel. Het zijn theaters die zo oud zijn en waar al zoveel gebeurd is. En ook nog echt mooi oud circustheater. Waar ook nog steeds circus is elke keer met de kerst. Ja, het is heel bijzonder wel om te staan, dat wel. Maar ik heb niet zo van. Het is niet voor mij niet meer het magische wat het was natuurlijk. Of wat het eigenlijk hoort te zijn. Ik heb hele grote bloemkolen. Hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Ik heb hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Als mensen mij zien lopen, dan roepen ze meteen. Hallo, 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 waar gaat die bloemkool heen? Even wachten. Hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Ik heb hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Op school vroeg eens de meester, hoeveel is 1 en 1? Toen telde ik mijn bloemkool en toen wist ik het meteen. Ik heb even wachten. Ja, hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Ik heb hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Ik heb een dikke tante, die is niet al te vlug. Die heeft 2 grote bloemkolen onder aan de rug. Kijk, we gaan omhoog. Hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Ik heb hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen. Oh, wat zijn ze groot. Ik heb nooit leren zwemmen, maar toch gaat ik in zee. Ik blijf er alle tijden drijven op die 2. Ja, oh jongens, rustig, let op mij, niks gebeuren. Ik tel 1, 2, 3, 4, hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen, oh wat zijn ze groot. Ik heb hele grote bloemkolen, bloemkolen, bloemkolen. Ik heb hele grote bloemkolen, oh wat zijn ze groot. Grote bloemkolen. De radio, die komt. Die typetjes, die stemmetjes, de Dik voor elkaar show, Animal Crackers, dus dan weer televisie.
Ik bedoel, is dat een voortvloeisel uit die typetjes die je feitelijk in het theater al Ja, nou ook al wel. Natuurlijk eigenlijk vanuit die van bandrecorder. Want die bandrecorder die ik had, was veel knippen en plakken. Toen nog echt knippen en plakken. Tegenwoordig gaat het natuurlijk allemaal met de computer. Maar toen moesten we echt nog samen met Ferry de Groot. Ik kwam bij Radio Noordzee, dus ik werd gevraagd voor een ochtendprogrammaatje. Op zondagochtend had vader Abraham wat een uurtje plaatjes draaien. En ik en nog iemand, weet ik veel. En dit is een uurtje. Maar ik maakte dus veel grapjes in het dingetje. En Ferry de Groot, die ik dus ook nog niet kende, maar die werkte daar als technicus. En die hield ook van geitjes, platen verkeerd opzetten en rommelen en krassen en af en toe eens koffie laten vallen en zo. Die Dik voor elkaar is daar ook weer gewoon gegroeid. En toen, geloof ik, het was eerst de abominabele top 2000, weet ik nog. Dus gewoon allemaal klaar. En toen was het al binnen 2-3 weken was het al de Dik voor elkaar show. En ome Joop, die was al een typetje, die liep al koffie rond te brengen. Dus Radio Noordzee presenteert de enige echte abominabele top 2000. Presentatie André van Duin. Daar heb je die rode engel. Dus ja, dat is ook gewoon zo gegroeid eigenlijk. En toen van Radio Noordzee kwamen we bij de NCRV terecht. En daar hebben we eigenlijk de toptijd gehad voor de Dik voor elkaar show. Want daar zaten we dus aan het eind van het programma van Los Vast. En het was ook een heel populair programma met Jan Rietman op zaterdagmiddag. Dus dan was het op zaterdagmiddag om 1:30 begon de Dik voor elkaar show. En dan weet ik, we hoorden nog steeds van mensen die dan toch echt naar huis of nog wachten of pauze uitstelden en met cassettebandjes alles opnamen. Dat was echt een hype toen, ja. Werd dat gescript? Werd dat allemaal uitgetekend van tevoren of was dat aan provisie? Nee. Ferry kwam om 10:30, 11 binnen en hij wist het ook niet. Hij praat altijd zo. Hij maakt helemaal geen typetje, hij praat gewoon zo. En er zijn een paar plaatjes, toch, je nog wel platenpluggers ook. Hè? Die hadden een plaatje, dit plaatje, dat. Oh, dat is een leuk plaatje. Oh, dan kunnen we dat hier knippen, dat knippen. Dus gingen we het plaatje daar, daar kunnen we wat van maken. En dan wat typetjes eromheen. Natuurlijk allemaal mensen, we hadden de vaste typetjes die ze er allemaal mee gingen bemoeien. Ome Joop en Beb en Toos en Harry Nak en steeds meer mensen en typetjes. En Dik voor elkaar was dan de man die het programma al te enthousiast begon. En 100% dacht van, nou, we gaan er een mooie show van maken. En binnen een halve minuut was het al, ging het allemaal al mis. Omdat Ferry de Groot dat de technicus was en het allemaal in het 100 liet lopen. Ja, dat was heel leuk. Is dat wel het leukste radioprogramma? Ja. Van alles wat ik gedaan heb, vind ik de Dik voor elkaar nog steeds het leukste wat ik gedaan heb. En Animal Krakers ook, want Animal Krakers ook een beetje, maar dan nog met beeld erbij. Dus ook allemaal met stemmetjes en ook veel knippen en plakken. Maar ja, toen was het natuurlijk allemaal een stuk moeilijker. Want juist nu met de computer is het veel makkelijker. Met een laptop kan je dat allemaal maken. Maar toen had ik echt mijn hele schuurtje stond helemaal vol met apparatuur en de dure bandrecorders en videorecorders. En het werd allemaal er niet beter op, want elk kopietje was inderdaad een kopietje. Steeds meer ruis erop en steeds slechter beeld. En tegenwoordig kan je kopiëren wat je wil. Dat blijft gewoon dezelfde kwaliteit. En er was natuurlijk veel minder materiaal voorhanden. Zoals nu heb je heel veel geluidseffecten. Ja, hoeveel geluidseffecten wil je hebben? Internet staat er vol mee. En je kan ook cd's volkopen met geluidseffecten. En ook muziekbanden. Want er waren natuurlijk helemaal geen muziekbanden van bekende mensen om daar een andere tekst op te maken. Dat moest je echt met kunst en vliegwerk. Vroeger zat er altijd wel een instrumentaal stukje in een plaatje. En dan kon je dat stukje er met een beginnetje erbij. Daar kon je er toch nog wat van maken. Maar dat is natuurlijk nu een stuk makkelijker. En je moest allemaal echt knippen en plakken. Met een beetje achtergrondrumoer. En dan moest je echt met zo'n hele lange band die dan over allerlei microfoonstandaards door mijn schuurtje liep zo. En dan zo weer langs de kop kwam om een rondlopertje te maken van dat soort dingen. Dus het was echt improviseren en knippen en plakken. Het was echt stukjes eruit snijden. Oh, te ver. En een stukje weer zoeken. Weer tussen plakken met een plakbandje. Wie is daar? Er staat een paard in de gang. Ja, een paard in de gang. Oh, een paard in de gang. Bij buurvrouw Jansen. Er staat een paard in de gang. Ja, een paard in de gang. Oh, een paard in de gang. Een paardenstaart. Dan halen we de couplet hoor. Er werd gewoon gebeld, dus zij deed open heel bedaard. Nog geen seconde later was haar gang gevuld met paard. Er staat een paard in de gang. Er staat hij. Ja, een paard in de gang. Oh, een paard in de
met een mededeling. Dat paard dat staat te grazen, ach hij eet van alles wat. Er zit totaal geen haar meer op mijn buurvrouws kokosmat. Er staat een paard. Wat staat daar nou in de gang? Ja, ja, een paard in de gang. Er staat een paard in de gang. Oh, oh, een paard in de gang. Komt dat nou in de gang? Bij buurvrouw Jansen. Er staat een paard in de gang. Heb je nog nooit gezien? Ja, ja, een paard in de gang. Je wat je ziet. Oh, oh, een paard in de gang. Met een paardenstaart. Nou, goed opletten, wat nou komt is belangrijk hoor. Heeft u misschien de ruimte voor een paard 2 meter lang? U kunt hem komen halen bij mijn buurvrouw uit de gang. Er staat een paard in de gang. Hij staat er nog steeds. Ja, ja, een paard in de gang. Oh, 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 een paard in de gang. Zo'n knol bij buurvrouw Jansen. Er staat een paard in de gang. Ja hoor. Oh, oh, ik dacht ja, nou dan nu. Ja, ja. Ik dacht oh, oh, nou ja. Een paardenstaart. Ach, houd toch je kop. Kom je in de film. Dan word je acteur. Ja, nou ja, kijk, dat was toen een logisch gevolg. Hè. Het was toen zo populair dat Joop zei, we gaan ook een film maken. En zo toen hebben we eerst de pretfilm gemaakt. Dat was eigenlijk helemaal geen film. Het waren allemaal de scènetjes, gewoon de televisiescènes achter elkaar geplakt met een soort rood draadje ertussen. Dat ik even wat zei tussendoor. Maar dat waren gewoon de televisiebeelden. Dus je zag in de bioscoop ook die dikke lijnen. Die had soort televisiebeelden waar toen nog niet zo scherp als tegenwoordig. Dus dat zag er eigenlijk niet uit, maar het was een groot succes. Zalen vol, met drommen erheen. En toen dachten we, nou gaan we ook een echte film maken. Toen hebben we de Joep Meloen gemaakt. En dat was qua film helemaal niet zo'n bijzondere film. Alhoewel, ik zeg altijd, alle films die je nu ziet zijn toch allemaal gebaseerd op Joep Meloen. En ik zie altijd, dat ik denk van, nou, dat hebben ze even Joep Meloen gepikt. En daarna hebben we de Boezemvriend gemaakt met Vanessa. Dat was ook wel een groot succes, maar niet zoals Joep Meloen. Joep van zet ik knallen, maar ook geen goede film natuurlijk. Maar het was in ieder geval een leuk experiment. Maar ik was niet zo fan van film. Ik vond dat wachten de hele dag vond ik het wel heel zwaar, heel moeilijk. En dan vond ik dus, ik denk nou, ik ga dit nooit meer doen. Totdat ik dus vorig jaar in Hendrik Groen ging doen. En dat was eigenlijk precies hetzelfde. Want dat was ook met 1 camera. En ook heel lang wachten. En een shot van voren, een shot van achteren, een shot van boven. En wat opzij en nog een keer een totaaltje. En dat gaat zoveel tijd in zitten. Dus op zich is dat niet mijn grote hobby. En daarom hebben we toen ook geen films meer gemaakt. En toen hebben we van met televisie aan mijn werk zat en zo, dus er was ook geen tijd voor een film. Dus ik vond televisie in ieder geval leuker om te maken dan film. Oh, ik ken je al jaren, maar iedere dag vraag ik aan jou, zo lang als het mag. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Liefde begint als een hooglaaiend vuur, maar zonder nieuw hout gaat het uit op den duur. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Oh, die vraag klinkt misschien wel een beetje naïef, maar ik kan het niet laten, want ik heb je zo lief. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Ik wil het gewoon zeker weten, dat ik het niet ben vergeten. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Oh, ik vraag het in bad en ik vraag het in bed. En ik vraag het als jij net hebt koffie gezet. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou?
vraag het misschien wel een beetje te veel, maar het komt uit mijn hart dat ik graag met je deel. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Want echt houden van betekent een hoop. Het is nergens te huur en nergens te koop. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Oh, heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Oh, ik wil het gewoon zeker weten, dat ik het niet ben vergeten. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Oh, heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Ik wil het gewoon zeker weten, dat ik het niet ben vergeten. Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? Heb ik vandaag al gezegd dat ik van je hou? En Rick Groen, vond je dat anders dan film? Nee, we zaten precies hetzelfde. Ook zo lang wachten dat ik denk, oh ja, daarom ben ik er toen mee gestopt, dacht ik nog. Maar ja, toen zat ik al middenin. Maar ja, het is uiteindelijk een giga-succes geworden, tot mijn stomme verbazing. Want toen het opnemen was, dacht ik, ja, maar waarom vragen ze mij nou als komiek? Hè? Want als komiek kan je helemaal niks in kwijt. Maar je hebt de regisseur, Tim Oliehoek, en die had het in zijn beeld, in zijn hoofd. We moeten de film, of de serie zo maken, zo moet het eruit zien. En dat is de strekking. We gaan meer op de ontroering en op het gevoel en op het sentiment. En dat heeft hij dus goed gezien, want het is geweldig uitgepakt. En dan kan je toch, ondanks dat je dat denkt van nou, ik doe er niks mee met je eigen talent dan, met je comedie. Maar je hebt toch bepaalde routines waar je dat dan onbewust in gebruikt. En dat heeft hem toch wel geholpen. Want de mensen die hebben oh, wat speelt u meneer? Wat speelt u dat toch prachtig? Ja, volgens mij doe ik gewoon hetzelfde wat ik mijn leven lang al gedaan heb. Alleen nu wat kleiner. En dat het zo'n succes is geweest, vind ik echt verbazingwekkend. Want het is een dramaserie van een half uurtje. En dan nog laat op de avond, 10:30. En er waren zoveel mensen naar kijken. En ook vooral nog ruim 500.000 die de volgende dag naar kijken. Waarvoor die al te bedden zijn gegaan, doordat het te laat was. En dan zit je op 2,5 miljoen kijkers elke week voor een dramaserietje. Nou, dat vind ik echt verbazingwekkend. Maar ik ben heel blij ermee. Komt daar een vervolg op? Nou ja, er ligt een deel 2. Hè. Er zijn 2 boeken. Dus dat eerste boek is nou gedaan. En het tweede boek, ja, misschien. Ik denk het wel. Maar aan de andere kant denk ik, ja, dat was met Rocky 1 en Rocky 2 en Rocky 3. Het werd steeds minder. Hè. Dus ik weet niet of het nou dan nog beter wordt. Dan zijn ze aan gewend. Dus dan wordt het automatisch wat minder. Dus of dat nou wel verstandig is. Maar daar zijn ze over aan het nadenken. Maar het zou zomaar kunnen. Maar ga je het dan ook doen? Ja, dat ga ik wel doen. Ja, maar met de wetenschap, ja. Dat is natuurlijk wel erg raar zijn als je nou zo'n succes zegt. Nou, daar doe ik niet om mee. Want nee. Dat kan je niet maken. Nee. Dames en heren, mijn naam is Bertus Beentje. Met het Oranje Koor weer geen lintje. En wij zingen voor u de nieuwe versie van Oranje Boven. Daar gaat ie. Oranje Boven, Oranje Boven. Leven de koning en Maxima. Oranje Boven, Oranje Boven. Leven de koning en Maxima. Sinds mensenheugenis zingen wij ieder jaar dit lied. Dat was nooit het probleem, de tekst liep altijd als een tiet. Totdat de majesteit ineens genoeg had van de troon. En ons vertelde dat ze werd vervangen door haar zoon. Ik dacht meteen, oh jemine, daar gaat ons repertoire. Want het Oranje Boven gaat alleen maar over haar. Toen kreeg ik een idee en iedereen zong mee. Zo is het Oranje Boven. Leven de koning en Maxima. Oranje Boven, Oranje Boven. Leven de koning en Maxima. Het lied Oranje Boven zingen wij altijd in koor. Maar leven de koning ligt niet lekker in het gehoor. Lieve de koningin was jarenlang de laatste zin. Maar met Willem-Alexander heeft die laatste zin geen zin. Dus dacht ik, weet je wat, ik pas de tekst een beetje aan. Afijn, dat deed ik dus en dat heb ik toen ook gedaan. Ik zag je met André en zing maar lekker mee. Oranje Boven.
Boven, dat bestaat al heel erg lang. Het stamt nog uit de tijd dat er een paard stond in de gang. Wij zongen het dan ook al zoveel keer en zoveel maal, dat het onderhand mijn neus uitkwam en ook mijn darmkanaal. Dus oh, wat zijn we heden blij met deze frisse wind. Oranje blijft oranje, ook al ben je kleurenblind. Dus zing uit volle borst, is er nog levenborst? Oranje boven, gezellig, leven de koning en Maxima. Oranje boven, leven de koning en Maxima. Even in de slow-mo, ja, alvast. Oranje boven, dat is er. Leven de koning en Maxima. Oranje boven, leven, herhaling. Leven de koning en Maxima. Zo is het. Daar zijn de balletjes van. Nou, heren, nee, hallo. Dat is een lied van vorig jaar. Laten we nou, nee, het is genoeg zo. Ja, la. Ja hoor, naar buiten. Wegwezen, happatee. Opgesodemieterd. Dan is er een straat naar je genoemd. Een straat? Een straat, ja. En het meest opvallende vond ik wel, ik bedoel, nog die straat is naar je vernoemd in Rotterdam, nog in Amsterdam, maar in Hilversum. Ja, Hilversum. Ja, maar daar hebben ze een heleboel straten vernoemd naar... het Mediapark hebben ze allemaal bekende televisie, coryfeeën, dus ook Koos Postuma, Rudy Karel en Joost de Draaier en... nou ja, wie niet, Mart Smeets. Iedereen heeft daar wel een plaatje of Joop van den Endeplein. Dus ze hebben al die straten hadden alleen maar nummers, geloof ik. Dus hebben ze omdat. Maar het zijn wel officiële straten. Ze staan wel officieel. Want ook op YouTube kan je André van Duin Boulevard intikken. En dan gaat hij zo vanuit die wereldbol. Woep, zo André van Duin Boulevard. Ja. Dan heb je in Amsterdam. Heb je nogal een aantal standbeelden staan? Ja, ik heb een rondvaartboot. Hè. Dat vind ik nog veel mooier. Kijk. Ja, een rondvaartboot die vaart al jaren rond. En dat vind ik wel een van de mooiste dingen. Echt, waar je op de Wim Kan en de Toon Hermans en de weet ik veel. Allemaal grote namen. En dat komt ook zo prachtig van Lovers. Mooie grote boot. André van Duin vond. Mijn foto hangt ook binnen. Zegt die toeristen natuurlijk helemaal niks. Maar het is wel leuk. Af en toe zie ik hem varen en denk ik, daar ga ik weer. Want ik ken die kapitein natuurlijk. Goedemorgen luisteraars. Hier is dan weer ome Joop. Ik heb een brief gekregen van een mevrouw, die schrijft aan mij. Beste ome Joop. Ome Joop? Wat is er, joh? We zijn begonnen met de plaatopname. Nee, nou wordt die mooi. Nee, nou wordt die fraai. Ik lach me haast een deuk. Dat is ontzettend leuk. Nou, ontzettend. Het is leuk. Nee, nou wordt die mooi. Nee, nou wordt die fraai. Ik lach me haast een deuk. Dat is ontzettend leuk. Nou, ontzettend. Het is leuk. U kent mij als dik voor elkaar. Ik ben altijd van zessen klaar. Al is dat tussen bij je haast geen doen. Hallo feestjes, meneer de Groot. De stapel gek op krentenbrood met dik boter en zo. Wat een oen. Nee, nou wordt die mooi. Ome Joop. Nee, nou wordt die fraai. Ome Joop. Ik lach me haast een deuk. Dat is ontzettend leuk. Nou, ontzettend. Het is leuk. Nee, nou wordt die mooi. Nee, nou wordt die fraai. Ome Joop. Ik lach me haast een deuk. Dat is ontzettend leuk. Nou, ontzettend. Het is leuk. Gezellig, hè? Nou, mijn naam is dan Haringnak. Ik heb een antenne op mijn dak. Oh, ja. Dat vindt iedereen ontzettend leuk. Yeah. Nou, ontzettend. En hier is dan weer ome Joop. Ome Joop. Wat is er, joh? Je moet niet zo hard in de microfoon brullen. Nee, nou wordt die mooi. Wat zeg je? Ome Joop. Nee, nou wordt die fraai. Ome Joop. Ik lach me haast een deuk. Dat is ontzettend leuk. Nou, ontzettend. Het is leuk. Nee, nou wordt die mooi. Nee, nou wordt die fraai. Ik lach me haast een deuk. Dat is ontzettend leuk. Nou, ontzettend. Het is leuk. Ik
heb een hele grote bek. Ik praat voortdurend uit mijn nek. Door jou raakt altijd alles in de knoop. Ja, dat kan niet altijd. Ontzettend leuk is Harry Nak. Met die antenne op z'n dak. Maar het hoogtepunt, dat is toch ome Joop. Nee, nou wordt die mooi. Ome Joop, ome Joop. Nee, nou wordt die fraai. Ome Joop. Ik lach me haast een duik. Dat is ontzettend leuk. Ontzettend. Het is leuk. Nee, nou wordt die mooi. Ome Joop, ome Joop, ome Joop, ome Joop, ome Joop. De groot, die plaat blijft hangen. Die plaat, dat hoor je toch wel? Die plaat, hij blijft hangen. Doe er nou wat aan, man. Oh ja. Ome Joop. Het is leuk. Belachelijk, hè. Als je terugkijkt op je carrière, wat is dan voor jezelf het meest dierbare? Wat ik iets waar je wat je gedaan hebt? Nou, wat ik al zei, dit Dik voor elkaar vond ik het leukste in ieder geval om te doen. Ook omdat je dat helemaal zelf kon maken, hè? Met z'n tweeën, samen met Ferry de Groot. Dus je had er verder niemand. Televisie heb je natuurlijk een camera en licht en publiek en tekstschrijvers en weet ik van wat. Voor die radio, dat maakten we dan thuis als enige, wat het ook nog uniek dat we dat thuis mochten maken. Want in die tijd mocht je helemaal niks buiten de deur maken van de radiostudio's. Want het moest allemaal op NOS, NOB-band of NOS-band. En we hebben aan bepaalde normen voldoen, weet ik veel. Maar omdat onder de noemer dat wat wij deden, artistieke technisch zo dicht bij elkaar lagen, mochten we dat buiten de deur maken. We hebben ook de hele tijd in Hilversum gemaakt, in de Hoorspelstudio. Dat was ook leuk met die deur allemaal. Maar dat vond ik wel het leukste. Ook omdat je dan zo'n bandje helemaal aan, dat werd er nog uitgezonden ook. Ja, dat was toch een beetje een jongensdroom. Thuis een bandje maken, een radioprogramma maken. Wat in die tijd heel populair werd. Want de 27 MC-bakkies tierden toen welig. Elke straat had zijn eigen radiostation. Illegale radiostationnetjes. En wij maakten eigenlijk ook een beetje een radioprogrammaatje. En dat werd echt uitgezonden op de landelijke zender. Dat kon je overal horen. Dat was fantastisch. Als je nog iets zou mogen en kunnen doen wat je nog niet gedaan hebt? Zou willen doen wat ik nog niet gedaan heb. Ik heb eigenlijk alles wel zo'n beetje gedaan. En nu, de laatste tijd helemaal. Want dan ga ik ook nog acteren en dan ga je nog presenteren. Dus ja, wat moet je nou nog meer doen? Het enige wat ik nooit gedaan heb is een musical. Maar dat ambieer ik ook niet. Want dan moet je heel hard werken in een musical. Dan moet je acht voorstellingen in de week. Nou, dat trek ik niet meer. Dat is me veel te zwaar. Dat hele land in. Maar nee, ik heb alles wel een beetje gedaan wat ik doe. En er komen steeds weer dingen bij. Maar ze vragen je nou, omdat je dan nu andere dingen doet, vragen ze je ook voor dingen waar ik normaal... wilt u 2 gedichten voorlezen tijdens de februari-staking? Herdenking van de februari-staking. Nou, dat had ik dus echt 3 jaar geleden of 4 jaar geleden niet ook kunnen denken dat ze mij zouden vragen om de februari-staking te herdenken. Dus je komt in een heel ander milieu of een heel ander gebied. Als wat ik heb de comedy en dat blijf ik ook gewoon doen, de comedy. Maar dat andere gebied is er gewoon bijgekomen. Dus het wordt alleen maar groter en breder. En dus ook het publiek wordt maar groter en breder. Want nog steeds is jong en oud. Kijken ook naar Hendrik Groen, kijken ook jonge mensen. En ook naar Helmond Bak, dat is heel populair bij jonge mensen. Dus ik ben nu 70 en al die jaren is het nooit ingezakt. Het is altijd, maar er kwam altijd wel weer wat anders. En ik rolde steeds. Ik heb zoveel geluk gehad. Ik heb nooit veel geluk gehad in de staatsloterij, zeg maar. Maar ik heb in mijn leven heel veel geluk gehad. En daar ben ik heel dankbaar voor. Goedemorgen, luisteraars. Hier heeft alweer ome Joop met zijn carnavalskraker. Dingelingeling, wat is dat voor een ding? Toedeloedelo, wat is dat voor gedoe? Wat is dat voor gedoe? Toedeloedelo, wat is dat voor een ding? Dingelingeling, dingelingeling, wat is dat voor een ding? Toedeloedelo, wat is dat voor gedoe? Wat is dat voor gedoe? Toedeloedelo, wat is dat voor een ding? Dingelingeling. Oh, heel leuk. De hele dag is heel gebleer, gekrijs en nog veel meer. Ik kan er niet meer tegen, joh. Mijn oren doen zo'n zeer. Ik doe geen oog meer dicht, al lig ik uren in mijn bed. En als het me dan wel lukt, gaat mijn buurman naar het toilet. Tingelingeling, wat is dat voor een ding? Toedeloedelo,
Nou weer. Mijn buurman die speelt schuiftrompet, zijn vrouw de saxofoon. Mijn bovenbuur is drummer en dat leert hij aan zijn zoon. De buren rechts zijn orgelgek, de hele dag maar door. En onder mij daar repeteert het Urker mannenkoor. Tingelingeling, wat is dat voor een ding? Toedeloedelo, wat is dat voor gedoe? Wat is dat voor gedoe? Toedeloedelo, wat is dat voor een ding? Een tingelingeling, tingelingeling, wat is dat voor een ding? Toedeloedelo, wat is dat voor gedoe? Wat is dat voor gedoe? Toedeloedelo, wat is dat voor een ding? Tingelingeling, tingelingeling, wat is dat voor een ding? Toedelo, wat is er joh? De plaat is afgelopen. Het orkest is al naar huis. Ik ga door tot het gaatje. Toedeloedelo, wat is dat voor gedoe? Tingelingeling, toedeloedelo, toedeloedelo, tingelingeling. Die artistieke dingen die je gemaakt hebt. Ja. Denk je dan nog wel eens aan je ouders? Van, goh... Ze hebben natuurlijk een groot deel mee kunnen maken. Maar niet, ja, dit had mijn vader ook natuurlijk ook fantastisch. Dat toneelstuk en het Holland Bakt en andere dingen. Nou ja, ze zijn al jaren of 25 en 30 jaar dood. Dus ze hebben wel heel de topperiode van de revue hebben ze wel meegemaakt. En ook de grote hits en zo. Dus ze hebben wel een groot gedeelte meegemaakt. Maar ja, ze had natuurlijk... dat dit er ook nog allemaal achteraan kwam. Meestal heb je zo'n hoogtepunt en dan zakt het langzaam in en dan drijf je zo langzaam af. Maar bij mij gaat het maar door. Waren ze toen al trots eigenlijk? Ja, of? mijn vader wel in ieder geval. Mijn moeder was niet zo, die was net als ik. Die heeft een heel nuchter kijk op de wereld. Die laat ze niet zo gek maken. Dus die vond het allemaal redelijk normaal wat er gebeurde. Maar mijn vader was er echt heel erg trots op. Ja, die vond het wel heel bijzonder. Die had dan ook altijd foto's in zijn binnenzak die hij dan per ongeluk liet vallen en zo. Om te laten mensen, ja, dat is mijn zoon. Ja. Maar dat had mijn moeder helemaal niet. Die vond het allemaal maar heel gewoon wat er gebeurde. Papa gaat dansen, mama gaat dansen. Iedere vrijdag gaan zij met haar baljurk aan. Papa en mama op les. Papa gaat dansen, mama gaat dansen. Iedere vrijdag gaan hij met zijn smoking aan. Papa en mama op les. Pa gaat goed in de maat, maar is net iets te laat. Hij tilt haar even op, maar hij kan haar niet houden, dus mama hangt nu op haar kop. Papa gaat dansen, mama gaat dansen. Iedere vrijdag gaan zij met haar baljurk aan. Papa en mama op les. Papa gaat dansen, mama gaat dansen. Iedere vrijdag gaan hij met zijn smoking aan. Papa en mama op les. Mama en papa, papa en mama. Mama en papa, papa en mama. Hij draait links, zij draait rechts. En heel fraai, nu een draai. Hij laat los, zij glijdt uit. En ze suist naar een hoek van de dansvloer en dwars door een ruit. Papa gaat dansen, mijn mama gaat dansen. Iedere vrijdag gaan zij met haar baljurk aan. Papa en mama op les. Papa gaat dansen, mijn mama gaat dansen. Iedere vrijdag gaan hij met zijn smoking aan. Papa en mama op les. Op les.
Gaat André van Duin voorlopig nog gewoon door? Ja hoor, zolang je het fysiek op kan brengen. Ik vind altijd, je moet een reden hebben om op te staan. Tenminste, als je gezond bent. En die mazzel heb ik zover ik het weet. Ik heb geen grote dingen. Je wordt gewoon ouder. Dus je hebt dingen dat je denkt van nou ja, ik loop wat rustiger. En je neemt niet zo heel veel risico's meer. Maar verder voel ik me wel goed. En als je je goed voelt, moet je dat ook gewoon... En als je het leuk vindt, moet je het ook zeker blijven doen. En ik zou het niet moeten denken dat je gewoon de hele dag hier maar een beetje rondhangt. Maar nu heb je echt nog een taak in het leven. En de mensen vinden het leuk. En je telt nog echt 100% mee. Je staat nog hoog in de regionen met de kijkcijfers en al die dingen. En met het succes. Dus voorlopig gaan we nog wel even door. Zoals ik het fysiek volhoud, dan gaan we wel door. Ja. Maar het lijkt wel, ik bedoel dat je de laatste 10 jaar veel meer rooien op je vork hebt genomen dan daarvoor. Ja, nee, terwijl ik probeer het allemaal eens een beetje rustiger aan te doen. Maar dat lukt niet altijd. Want vorig jaar hadden we ook... Dus ik denk, nou, dan doen we eerst Holland Bakt en dan doen we daarna Hendrik Groen. Maar dat kwam weer steeds dichter bij elkaar. En op de duur liep het gewoon, had ik in het weekend Holland Bakt en door de week zat ik Hendrik Groen. Dat was veel te druk. Want het waren allemaal lange dagen. Want Holland Bakt is ook wel een programmaatje van 50 minuten. Maar dat is 2 volle dagen ben je ermee bezig. Van 's morgens 9 tot 's avonds 7. Omdat die taarten kun je niet opjutten. Dus je staat ook heel lang weer, net als met film, heel lang te wachten eer die taart eindelijk klaar is. En dan moet hij nog gekeurd worden. En dan moeten er mooie plaatjes van gemaakt worden. En tussendoor wandel je wel een beetje rond. Maar het is dus ook heel veel rondhangen. En dan ben je echt 2 volle dagen mee bezig voor één zo'n programmaatje. En het Hendrik Groen kost natuurlijk ook... voor mij in ieder geval geloof ik 30, 35 dagen. Ik geloof de hele productie 50 dagen gedraaid heb. Dus het kost allemaal wel veel tijd. Maar het resultaat is mooi. Kortom, André van Duin die sterft in het harnas. Ja, maar niet zoals Tommy Cooper hoop ik. Maar ik hoop wel in ieder geval dat ik het nog heel lang blijf doen, ja. En daar zijn de balletjes van Oranje weer. Ja, ja. De koningin werd jarig en ze zei, wat verdriet. Ik wil dit jaar geen feest met weer partijen Franse brie. Ik wil ook wel eens wat anders dan altijd dat chique spul. Ik wil gewoon een vette bek en niet die flauwekul. Toen heeft ze in de keuken zelf de koekenband gepakt. En draaide eigenhandig van die balletjes gehakt. Ze zong er vrolijk bij. En die balletjes zijn van mij. De warme balletjes van de koningin. Die gaan er wel in, wel in, wel in. Die gaan er wel in, wel in, wel in. De warme balletjes van de koningin. Daar loopt het water in je mond van en het vet van langs je kin. De gasten arriveerden één voor één en stuk voor stuk. En wenste hare majesteit van harte en geluk. De glazen met champagne gingen rond als ieder jaar. Maar nergens iets te eten, zelfs geen toosje caviar. En toen kwam de koningin naar binnen met een grote schaal. En riep ik een warme balletjes, genoeg voor allemaal. En de gasten gingen staan en zongen toen spontaan. De warme balletjes van de koningin. Die gaan er wel in, die gaan er wel in, wel in, wel in. Die gaan er wel in, zo is dat. De warme balletjes van de koningin. Daar loopt het water in je mond van het vet van langs je kin. Het feest was op zijn hoogtepunt, toen klonk er plots een gil. De balletjes bleken op te zijn, dus iedereen werd stil. Maar de koningin stond rustig op en deed haar schortje voor. En vroeg, mag ik er even langs, mag ik er even door? Ik ga weer naar de keuken toe, er is niks aan de hand. Ik